Ja, ik loop even in mijn tuin. Die hectiek in mijn kasteel. Als ik even tot rust wil komen, ja, dan maak ik even een ommetje op mijn land. Ik neem jullie graag mee, want jullie hebben vorige keer aan de binnenkant gezien. Nou, nu willen jullie natuurlijk ook weten, hoe ziet de buitenkant er dan uit? Nou, dit is de weg naar mijn toernooiveld. En hier laat ik mijn lakaien elkaar dan bevechten. Met zo'n stok, met zo'n punt erop, weet je wel. Dan steek hem zo door zijn kop en dan ruimen andere lakaien, die ruimen het lijk op. En ja, dat is altijd hartstikke lachen als ze nou gewoon bier drinken of wijn. Het is altijd ook lachen om die lakaien dan het bloed van het gras af te proberen te laten vegen. Want het is hartstikke moeilijk, zijn ze dagen mee bezig. En als het er dan eenmaal af is, ja, dan gaan we weer een spelletje doen en dan ligt er weer een plas met bloed. Dus ja, het is hartstikke leuk allemaal. Dit is wel heel leuk. Als je daar de hoek om gaat, dan kom je in mijn martelkamer. En dat is voor mensen die het narratief niet geloven wat ik dan verspreid. Eigenlijk iedereen die het niet met mij eens is, die begeleid ik naar de martelkamer om daar een langzame dood te sterven. Of net zo lang te martelen tot ze zeggen van oké, ik doe met je mee. Want ja, dat is wat vrijheid voor mij inhoudt. Kijk, dit is een hele grote mooie boom. Zie je hem? Hier zijn we bij de fonteinentuin beland. Ja, ik laat af en toe mensen binnen in mijn kasteel. En die mogen dan foto's maken voor een bruiloft. Hier is de winnaarstuin. Daar zit ik heel vaak. Nog een fontein. Daarachter een standbeeld. En ik ga zo die mensen vragen of ze weg willen gaan. Ik wil nu even alleen in mijn kasteeltuinen lopen. Ik ben een heel dankbaar, nederig, met het hart regerend vorst. En als ik dan zo uitkijk over mijn tuinen, dan denk ik, ja jongen, je hebt het toch wel aardig voor elkaar. Mijn volk te regeren met zachte hand. Tenzij je niet naar me luistert, maar dat heb ik net al uitgelegd, geloof ik. Hè? Oh, daar, zie je daar? Die boom. Dat is een boom. Hier weer wat lakaien, zie je dat? 1, 2 lakaien. Kst. Als je goed kijkt, zie je daar een van mijn karpers. Oh, hij zwemt niet weg. Maar die kunnen lekker pijpen, jongen. Veel beter dan alle jonkvrouwen. Maar goed, ja, zie ze maar eens te pakken te krijgen. De karpers dan, hè? Die jonkvrouwen, die bind ik gewoon vast. Kst. Dit is het prieeltje waar ik altijd tot rust kom. Lakaien of jonkvrouwen die ik net teringhard geneukt heb en pak ik een hoofd en dan bam, ram ik die zo op die punt en dan mag er weer een van mijn lakaien dat weer schoonmaken. Ik bedoel, zo nederig en met het hart regerend vorst ben ik dan ook wel weer. Kijk, zo'n mooie bomen allemaal. Mooi, hè? Zo met zijn oogkast zo op mijn zonnewijzer. Flikker op, je moet natuurlijk niet mijn zonnewijzer kapot gaan maken. Hè? Kutlekei. Ja, goed, dat plan om de mensheid uit te roeien, om ze dan met hun hoofd op zonnewijzers te rammen. Ja, dat schiet niet echt onwijs op. Ik ben nu bezig met een plan om middels leugens de mensheid te injecteren met gif. En dan hou ik gewoon een paar mongloïden over die mij dan bedienen en shit. En dan maar hopen dat iedereen mijn leugens gelooft. Kijk, daar staan er weer 2. Die zijn mijn kasteel binnengedrongen. Even normaal doen. Ja. Jij denkt dat je nu een hele grote sprinkhaan ziet, hè? Stuk boom met tieten. Mijn waterval. Mijn waterval. Nou, dan hebben we hier mijn privé midget golfbaan van 1 hol. Ja, het slaat nergens op, maar... Het is wel een privé midget golfbaan, daarom ben ik een koning. Waterval. Jij denkt nu, er is helemaal geen ijsbeer. Het is gewoon een ijsbeer, geen ijsbeer. Nou ja, en hier zijn we nu aangekomen bij een van mijn, toch wel mijn pronkstukken. Een zelfgecreëerd kunstwerk. Dat heet Vrouw met 2 kinderen, waarvan 1 kind omhoog gedragen wordt met fakkels. Zo heet dat kunstwerk. En dat heb ik in elkaar geknutseld in 1977.
toen ik dacht van, weet je wat, ik ga even twee wijven met een kind op hun schouders in elkaar knutselen. En ja, ik vond dat wel geestig. Toen de tijd, nu denk ik bij mezelf, ja, waar was ik mee bezig? Maar goed, dat denk je wel vaak als je later in je leven terugkijkt op momenten dat je bij jezelf denkt van, waar was ik mee bezig? Dit kunstwerk, dat heet Kanker Grote Paal. En ja, die is wel aardig gelukt, denk ik zo. Mooie tuin heb ik.